Dat je kijkt naar Kek. Deze week zijn Paul en ik de archieven van TV West ingedoken om op zoek te gaan naar mooie beelden van Parkpop. Ja, want zondag 27 juni dan is het weer zover, het grootste gratis openluchtfestival van Europa in het Haagse Zuiderpark. Ja, door de jaren heen heeft TV West heel wat opnames gemaakt, dus er zitten ook aardig wat juweeltjes bij. Nou, zeker. Wij beginnen bij 2001, want er stonden daar ineens de Fun Loving Criminals. Nederland vond ze al te gek. Veel mensen kochten dat eerste album, Come Find Yourself. Nou, wij gaan naar een zonovergoten Haagse Zuiderpark. Toen speelden ze Swashbuckling in Brooklyn. Naar het jaar 2001. Toen stonden er grote namen geprogrammeerd als Anouk en Ilse de Lange, maar ook de Nederlandse punkband De Heideroosjes. Ja, we hadden toen ontzettend veel mazzel met het weer. Het was echt prachtig en Marco en de mannen van De Heideroosjes stonden flink te rag in ieder geval. Nou, een grappige naam ook trouwens, De Heideroosjes. Die hebben ze gehaald uit een sketch van Urbanus, waarin hij sprak over een toen nog fictieve punkband De Heideroosjes. Nou, 2001 dus. Daar gaan we naar kijken en ze speelden het nummer Iedereen is gek, behalve jou. Het jaar 2002, er stonden er grote acts zoals bijvoorbeeld Suzanne Vega, Within Temptation en Kane. Maar wij vonden beelden terug van de legendarische Engelse band The Levellers.
In het jaar 2005 stonden er ook weer veel grote namen op het programma. En het was ook weer prachtig weer. Ja, een aantal van die grote acts die ga je nu zien. En we beginnen met een van de grootste namen uit de popmuziek ooit, Elvis Costello. Ja, Elvis Costello en zijn band de Impastors sloten die dag af met veel hits uit hun carrière. We gaan kijken naar A Good Year for the Roses. Or a lip print out of a half a cup of coffee that you poured and didn't drink. But at least you thought you wanted it. That's so much more than I can say for me. What a good year for the roses. Many blooms still linger there. The lawn could stand another moment. Funny, I don't even care. And as you turn to walk away, and as the door behind you closes, the only thing I have to say, it's been a good year for the roses. En toen kwamen we ineens een heel grappig beentje tegen, want op de tapes van 2005 stond daar Tokyo Ska Paradise Orchestra. Opgericht in 1985 en ze spelen een soort van mix van jazz, rock en natuurlijk ska. Ja, en ze waren al bekend in Nederland, want ze hadden Lowlands al twee keer eerder aangedaan. Maar in 2005 was het tijd voor Parkpop. Nou, ze traden op begin van de middag tijdens hoge temperaturen. En kijk maar eens even naar de mensen in het publiek, die gaan helemaal los. Het jaar 2005 sloten we af met een van de bekendste bands van Nederland, De Dijk. Ja, ze hadden toen net een nieuwe cd uit en die heet Later Dan Nu. En er stond echt een prachtig nummer op en dat heet Sterker Dan Wij Twee. Om dat nummer een beetje kracht bij te zetten hadden ze een special guest uitgenodigd, Frederike Spicht. Eindelijk weer samen. Kan dit eigenlijk niet? In de schaduw van de hoop dat niemand ons hier ziet, raken mijn vingertoppen je haren even aan. Weten we allebei niet hoe verder ik moet gaan? Over paltje, veldje, je hebt geen idee. Het sleurt ons met zich mee. Het is iets dat sterker is, sterker is, sterker is. Sterker dan wij twee. In 2006 liep ik backstage op het Parkpopterrein en ineens zag ik daar een heel klein mannetje met een enorme koffer rondwandelen. En na wat navraag bleek dat Luke Pritchard te zijn, de zanger van The Kooks. Ja, ze stonden toen nog aan de vooravond van een grote succes, want hun hit She Moves In Her Own Way moest nog verschijnen. Nou, het weer die dag, dat was echt verschrikkelijk. Iedereen stond daar te baggeren, maar een hoop diehards die bleven staan voor het optreden van The Kooks.
In 2006 had Postman, toen nog de man van zangeres Anouk, een prachtig album uit genaamd Green. Ja, en de vraag op Park was natuurlijk, zou Anouk nog langskomen? Jawel, ze was gesignaleerd backstage, maar de vraag was natuurlijk toenertijd, gaat ze ook het podium op met hem? Nou, natuurlijk ging ze het podium op met Postman. Hij zong hier het nummer Downhill. Every time I meet another John Doe, we can get it on, just rumble. Eat your whole crew like chicken combo. We can set a straight break. We can celebrate upon the gateway. We can make a change and stay praise on to the road to this payday. We can toast better bread. No smoke, just a better head. Better bed, brother, can you handle that? We can steam better than Cadillac. Stomp in the liver, punch on the liver, guns, get it quicker. Better. Face it on the slave ships, there, never let a nigga go. I know it's been a fall, pretty cold times hurt. Please God, let the rhyme work, get the mind dirt. My divine search will apply fly when I burn fibers. All about it, never doubt it, crown me still. We can get it done, make a run, little bit of fun. Coming down these hills, come on. Soul training, so my goals not at all craving, cause the road got us all flaming. Keep walking on pavement, for the better never stop leaving. Life is cold, never stop freezing, up against what the clock beating. Yo. Do you feel it? Er zijn natuurlijk heel vaak megasterren op Parkpop en in 2008 was dat niemand minder dan Sheryl Crow. Ja, in 1994 had ze in Nederland een grote hit met het nummer All I Wanna Do Is Have Some Fun. Ja, toen we haar backstage spraken, toen vroeg ik, goh, er kunnen dadelijk wel eens 300.000 man hier op dat veld staan. Heb je dat wel eens eerder meegemaakt? Ja, dus, want ze had al eerder opgetreden in het achtergrondkoor van Michael Jackson. En die had natuurlijk al vaker voor veel mensen gestaan, dus het was voor haar eigenlijk helemaal geen probleem. Nee, gaan we kijken naar haar single My Favorite Mistake. In 2008 stond er weer zo'n wereldster op het programma, Jason Mraz. En iedereen op het veld zong zijn nummers mee, terwijl zijn grote succes in Nederland eigenlijk nog moest komen. Ja, Mraz kwam, zong I'm Yours en overwon het hele Zuiderpark. Kijk maar. This is our fate.
too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I've been saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue. But I won't hesitate no more. No. En toen was daar ineens Dana Fuse. Wat een stem. En wat een scheur. Ik ken haar van de film Across the Universe. Echt een fantastische film. Dus dit is gelijk een filmtip die ik voor je heb eigenlijk. Nou, dan tip ik de muziek van Fuchs. Hard, rauw en ik moet zeggen, ik vind het werkelijk prachtig. In 2009 stond ze op Parkpop en toen zong ze de klassieker Helter Skelter. Jonathan van den Broek, oftewel Milo, stond in 2009 op Parkpop en hij was toen bezig met een zegentocht door Nederland en België. Want zijn hit EO Technology was echt een enorme hit. Iedereen zong het mee. Ja, en grappig genoeg was het eigenlijk een nummer van 50 Cent en Justin Timberlake. En wie de plaat vertaalt, die komt uit op een behoorlijk sexy tekst. Shorty girl, shorty boy, let's break it down. She take it low, she's finding herself, she's about to dome. Doing a thing right on the floor. Money, money, she making. Got the way she's shaking. Make you wanna touch, you wanna taste. Real lusting for her. No crazy faces. She's so much more than you still know. She just how to move and seduce you. Don't do the right thing, touch the right spot. It's in your left, you're ready to pop. She's always ready. You want it, she want it, like no info, the info. Show you where to meet her on the late night till daylight. Club jumping if you want it, good time. She gon' give you what you want. Maybe it's a new age, you like my new craze. Let's get together, maybe we can start a new phase. The smoke's with the glove on lazy, spawn my stony justice, baby. Why don't you come over here? You got the same day. We sluiten af met een fragment van Ed Kowalczyk van Parkpop 2009. En voor nu tot Parkpop 2010. I can feel it. Like a roof. I can feel it. Chasing the wheel, bulletproof road, I seem to the other again. I can feel.